deze uren gemaakt. Heb ik er 2 van gemaakt. En daar komt de vlechting. Die komt dan zo in te zetten. Dan kan ik de U aan het frame vastlassen. De vlechting in de U-schroeven. En hoezo heb ik hem dan op een U gedaan en niet gewoon op een stripje? Straks komt de lamp ongeveer tot hier. Dus dan steekt die U 1 centimeter voor de lamp uit. Dat is er wel al, duw je hem terug met de hand bijvoorbeeld. En je raakt net iets of zo. Dan is nooit gelijk je lampje kapot. Want dan komt die gelijk tegen de U aan. Want de lamp is toch hetgene wat helemaal achter op elkaar zit. En die wil ik wel even goed beveiligd hebben. Dus daarom maken we daar 2 uurtjes omheen. En voor de rest wil ik nog een klein helingje langs de buitenkant van elkaar maken. Waar we de spanband aan kunnen maken. Daarom heb ik ook alle materiaal klaar liggen. En dan zal ik straks wel even beter laten zien. Ik ga eerst die U's eens op elkaar lassen. Zo, ik heb 1 U alvast even opgeklemd. Die zit er op deze manier tegenaan. En ik heb hem nou opgelassen. Even kijken dat hij netjes recht zit. En zo zit hij recht. Centimeter van de kant af moet hij. Nou, daar zit hij ook. Dus dan kan hij hem vastlassen. De eerste zit. Voor degene die zich nou afvraagt, je las deze naar tegen de achterkant aan. En hier op de achterkant leg je de rijplaten neer. Dat klopt, want ik las de lamp precies op de plek waar ik normaal gesproken geen rijplaat neerleg. De rijplaat, die komt hier. Die kan ook maximaal maar hier komen. En de lamp, die las ik hier. Dus die zit niet in de weg voor de rijplaat. Die lasje aan de bovenkant gaan we glad slijpen, puur zodat het er net eruit ziet. Je moet sowieso ook nog heel veel lassen glad slijpen. Maar ik denk dat we nou eerst verder gaan met de reling erop te lassen. Om de reling erop te kunnen lassen, moet ik op een paar plekjes nog wel lasjes wegslijpen, omdat daar de reling overheen komt. Dus dat ga ik eerst even doen en dan gaan we hem erop lassen. Zo, dan gaan we nou de reling erop lassen. Daarvoor las ik eerst aan de buitenkant 2 van die kleine pinnetjes van 2,5 cm hoog. Die doe ik aan het begin en aan het eind. Dan las ik de bovenste ringen erop. En dan las ik degene die ertussen komt op. Dus dat gaan we maar eens doen. Als het goed is heb ik ze behoorlijk recht geslepen. Dus ik vertrouw wel dat die recht staan. En dit is maar een relingje, dus als dat een klein beetje scheef staat, dat komt niet zo nauw. Het is vooral gewoon het mooiste dat hij recht staat. Dus ik kijk gewoon een beetje op het oog. Nou, zo vind ik hem goed genoeg. Want anders kost het mij wel heel veel tijd voor zo'n kleine reling. En dit is gewoon goed zat. Van straks nog een pin op komt voor de lengte, leg ik deze, niet helemaal op het pinnetje, maar
de pin die zo komt opleggen, ja, het is misschien een beetje lastig uit te leggen, maar zo is het wel. Dan ga ik nu de andere ook even allemaal oplossen. Alleen dan ga ik niet filmen, want op die plek kan ik de camera toch minder goed neerzetten. En zoals je ziet, het is toch heel hetzelfde. Pinnetje erop, hechten. Andere kant, pinnetje erop, hechten. Horizontale ligger erop, hechten. Pinnetjes ertussen, hechten, aflassen. Dus het is heel hetzelfde, dus dat is een beetje saai voor jullie. Dus ik kom weer bij jullie terug als ze er allemaal opzetten. Zo, zoals jullie net zagen, alle reling zit erop. Daar ben ik hartstikke blij mee. Ik zat misschien nog te denken omdat die misschien te hoog zou zijn. Want om de spanband er doorheen te halen, had die een stuk lager kunnen zijn. Maar ik had hem zo hoog gehouden op 2,5 centimeter. Omdat hij dan een opstaand randje heeft. En dat vind ik ook juist wel weer mooi. Dat geeft de kar ook weer een robuustere look. Dus daar ben ik hartstikke blij mee. De achterkant natuurlijk niet gedaan, omdat daar de rijplaten aankomen. Maar aan de voorkant heb ik het weer al gedaan. Ik ben er hartstikke blij mee. De spanborden die heb ik er nou heel de tijd af. Want de spanborden zitten iets breder als de wielen. En zoals je ziet, ik heb al weinig ruimte over aan beide kanten. Dus dat bespaart weer iets in de breedte. Ik heb één kant, dat is de linkerkant. Die heb ik al van zwart verslepen. En de rechterkant nog niet. Ik denk, kunnen jullie een beetje het verschil zien. Als dat überhaupt al te zien is op camera. Maar goed. Wat moet er nou nog gebeuren? Ik denk dat er nog een paar steuntjes moeten komen waar de... Of ja, een paar beugeltjes eigenlijk. Waar de kabelboom erin komt te lopen. Voor de rest moet ik nog in de kokers van de spanborden. En de kokers die daar opgelast zijn. Waar gaten boren, zodat ik daar gewoon een klein M6 boutje erheen kan doen. Het heeft niks te houden. Puur dat de spanbord niet gaat trillen en dat hij eraf trilt. Want dat moeten we natuurlijk niet hebben. En daarna kunnen we hem gaan slopen, of ja, uit elkaar gaan halen, een beetje opschuren, de laatste lasjes glad maken, lasputters verwijderen. En dan kunnen we hem gaan spuiten. Dan zet ik hem eerst in de goede primer en daarna gaan we hem in de kleur spuiten. En ik zal alvast de kleur gaan verklappen. Dat wordt antracietgrijs, dus dat is een beetje donkergrijs. Een beetje vergelijkbaar met wat de kleur is van een walslaap op staal. Dus dat vind ik wel mooi. En de spanborden, die ga ik ook antracietgrijs meespuiten, denk ik. Dan is het mooi één geheel. De kar staat op zijn kant. En dan kunnen we de laatste dingetjes gaan aflassen. Wat moeten we dan aflassen? De kapjes van de achterlichten moeten we gaan aflassen. De steuntjes, de twee steuntjes waar de wielklem op zit, moeten we aflassen. Dus, dat gaan we gewoon doen. We hebben even de afzuiger aan.
masker op, want dit is heel veel wat we moeten spuiten. En die rommel die wil je natuurlijk niet inhouden. Zo, de eerste laag primer zit er nu op. Klein stukje vergeten zie je. Hopelijk vond je mijn video leuk. Like leggen en abonneer. Tot de volgende keer.